C'est incroyable. We bevinden ons in het hartje van de Landen, in de Bordeaux-streek. Allemaal kleine dorpjes, een paar honderd inwoners, verlaten landweggetjes. En hier achter mij is een kapel uit de 11e eeuw. En niet zomaar een kapel, nee, dit is de Notre-Dame des Cyclistes. Een unieke kapel, sinds mei 1958 geopend. En een pelgrimsoord voor alles wat met fietsen en wielrennen te maken heeft. Hier komen per jaar 12, 13, 14.000 mensen kijken naar de unieke verzameling in deze kapel, bijeengebracht in enkele tientallen jaren. Echt uniek. Ça c'est la clé du paradis. Maar comme si j'étais tout seul, hein. Dans un tourne. C'est bon. Alors ici, à l'entrée, il y a environ 80 maillots de champion, mais ici, il y a environ 650 maillots. 650. 650. Oui, oui. Alors ce sont des maillots de club, de, ou bien de vous, comme de vous, de moi, de personnes anonymes, connues, inconnues, du monde entier, du monde entier. Oui. Le premier maillot a été donné et apporté par André Darrigade, lorsqu'il a été champion du monde à Zandvoort, en Hollande, en 1959. Nous avons également des maillots extraordinaires, parce que c'est un gars du pays, l'Espagnol de Mont-Marsan, Luis Ocaña. On a trois maillots à lui. Luis Ocaña, qui s'est marié ici en 1966, dans cette chapelle, et dont les obsèques ont été célébrées aussi dans cette chapelle en 1994. Luis Ocaña, un gars comme ça. Chapeau. Abbé Joseph Massy, die het idee uitwerkte voor deze wielerkapel met toestemming van de paus. We zijn met acht renners en twee begeleiders uit Boekel onderweg naar Lourdes. En omdat we in de buurt van deze kapel komen, hoort het erbij dat wij in deze kapel gaan bezoeken. Boekel, dat is Leontien van Moorsel. Dat is eigenlijk ook een van de redenen waarom ik gesolliciteerd heb naar het burgemeesterschap in Boekel. Want dat lijkt me wel een heel aardige sportieve gemeente. Jongens, tot ziens! Hey. Hallo. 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 Hallo en bedankt voor het meedoen.